Man, die 24 maart, de dag dat. Zelfs Friesland plotluidt terug de nucleaire top in Den Haag. En dat het ijsziekje voor dit hier weer voorbij is. En de strijd in Wolvengeer zelfs het verval oppakt. Goedemorgen, Sjorgen naar Bient. In deze nijweekend staan we alle dagen stil bij de Special Olympics. En, in juni wordt dat evenement houden voor geestelijk behandelde sporters. En dat gebeurt dus in Friesland. En wij zorgen voor u, maar de Friese sporters en haar coaches. En deze keer gaat het om korfbal, maar als coach Lut Jacobi. Niet zo. Ja. En wie stelde het? Ja. Goed zo. Hoe gaat het, Luts? Shit me niet daar. Nee, vol. Ga je nou blessure? Dat maar net, hè? Nee joh. Hij draaft, maar alleen nog een kwarte broek de Kilimanjaro op. Zit skoften in een bak met iersklontjes en kind zijn eigen immuunsysteem. Zij regelen dat ziektes hem niet doggen. Aan tafel, de IJsman Wim Hof. En hij is hier omdat hij vreed een nieuwe recordpoging docht op Tialf. Welkom Wim, ik mag Wim zeggen. Ja, uiteraard. Zullen we eerst even kijken naar wat het ook weer is, die recordpoging van vorig jaar? Ja, helemaal goed. En dan mag je meteen even verslag doen, want we zien hier dus mensen op blote voeten 1000 meter lopen. En dan zie je toch kleine kinderen. En oudere mensen tot en met 80, maakt niet uit, leeftijd maakt niet uit. Die gaan 1 kilometer op blote voeten. Is en dat het is een makkie en als je gemotiveerd bent, dan kan dat lichaam dat kan hij gewoon aan. Dan gaan de vaten dicht en na 400 meter, iedereen denkt dat het zo steeds kouder wordt. Maar nee hoor, na 400 meter gaan die aderen open, het vers bloed komt naar binnen, het wordt warm en de versterkte hormonen komen naar binnen. Dit is heel goed voor je lichaam. Oké. We hebben hier een schaal staan. Hè. Dit is Ja. ijs, uw levenselixer. Ja, zo ook wel. Ik denk, ja, dit is koud. Maar dit is heel toepasselijk. Dit komt uit de ijshal van Leeuwarden. Hebben ze vandaag het ijs uitgeschraapt. En het leek ons wel leuk om mij die sensatie te laten voelen van wat het is om met blote voeten dus op ijs te staan. Nou, hier staat de bak. Ja, nou. En de bedoeling is nu dat ik dus met blote voeten dit interview ga doen. Blote voeten, laat even zien, blote Ja, voeten. beide. Huppakee. Ja, en Nou, op. staan We hier gaan ook nou 10 minuten in dat... de aderen gaan nu dicht. Ja. Kom, met de aanraking van het ijs. Dat is een natuurlijk mechanisme. Rustig ademen. Het is wel heel koud. Dan wordt het draaglijk. Het wordt draaglijk als de ader rondom de kleine bloedsomloop, de lever, longen en het hart, die willen 37 graden temperatuur hebben. Daarvoor moet je rustig zijn. En dan gaat het aanpassen. Oké. Dat is een Ga ik dit natuurlijk halen? 8 minuten met u? Ja, laten we nu beginnen. Dan is je geest niet meer daar. Oké. Dan is hij hier. En dan zie je dat het allemaal wonderwel heel makkelijk gaat. Oké, ik wilde beginnen met een filmpje om even de mensen een indruk te geven van wie u eigenlijk bent. En waarom u dit zo makkelijk kan. Ja, nou. En jij ook. Ja, dan zit ik hier dus alleen nog maar met mijn voeten. Maar als ik die beelden zie... Ja, Dan denk je, dat is... dat is niet normaal. Dat is, Begrijpt u het zelf wel als u het ziet? Wat ja, u doet? ja, fysiologisch gezien ondertussen geef ik les tot en met doktoren en chirurgen toe. Ik bedoel, ik weet ondertussen al heel goed, ik ben een expert op het gebied geworden. Maar eerst deed ik het gewoon omdat ik me goed voelde daar in die kou. En dat is omdat de mens, elk mens eigenlijk, een heel goed systeem heeft om zich te wapenen tegen de kou. Is waardoor het hart en die vaten heel sterk gaan worden. Ja, maar ik voel nu een bepaalde... Ik vind mijn voeten heel koud. Maar ik voel een bepaalde warmte over mijn rug heen komen. Is dat is dat logisch, transpiratie of zo? De vaten die gaan open. En zometeen, na een paar minuten nog, dan krijg je een weldaad, omdat die vaten beter gaan stromen.
Het is niet gevaarlijk. Het is absoluut niet gevaarlijk. Oké, ik kan ook niet zomaar een hartaanval krijgen of wat dan ook. Nee, juist niet. Want de vaten die gaan eerst dicht, daarna gaan ze open. Stroming wordt beter. Ja. U heeft dat bewezen. We hebben dus die beelden net gezien. U kunt dat. Willy Brodverquer heeft u volgens mij beroemd gemaakt met dat zwemmen onder ijs door. Ja. Nu hebben denk ik een hoop mensen, ook de kijkers van ons, gisteravond de tv-show gezien van Ivonie met Wilbur Okkels. Ja, we kennen hem allemaal. Heeft zware nierproblemen, nierkanker, uitgezaaid. En hij is bij u geweest. We zagen hem in zijn blote barst, zagen we hem met min 15 geloof ik een berg opklimmen bij u. Ja. Urenlang in min Urenlang. 15 kunnen. Dat was om... We zien het hier ook, de foto van hem. ja. Begrijpt u waarom hij bij u gekomen is? En kijk eens daar, hoe die daar staat. Ja. En dat is na uren, hè? 4 uur. Ja, de man is zoekende omdat de wetenschap geen oplossing weet voor zijn agressieve nierkanker. Überhaupt met kanker is bijna geen kruid tegen opgewassen, zeg maar. Ook niet wetenschappelijk gezien. Dus hij is in andere gebieden gaan zoeken. Hij is bij mij uiteindelijk terechtgekomen. En ik zeg, en wat ik zeg dat... Want wat was zijn vraag? Wat wilde zijn hij vraag, natuurlijk, hij zoekt naar een methode om verlost te worden van zijn kanker. En wat heeft u gezegd toen u hem zag? Nou, dat ik zijn lichaam sterker kan maken en dat het immuunsysteem beter gaat werken. En hoe kan dat? Hoe werkt zoiets? Dat werkt dat is allemaal één daarbinnen. Ik zorg dat mensen dieper in hun eigen fysiologie beheersing gaan vinden. Daar zit een immuunsysteem en dat heeft van meet af aan niet gewerkt, is waardoor die kanker zich überhaupt heeft kunnen ontwikkelen. Welke kanker dan ook. Maar Dat u is het zegt dus immuunsysteem. tegen een persoon wat tegen gezegd is, u heeft nog een jaar te leven, ik ga je helpen. Heeft u gezegd, ik ga je beter maken? Nee, ik zei, ik ga mijn best doen. Ik ga alles geven wat ik heb. En ik zag hem binnen 1 week een heel veel stuk sterker worden in zichzelf. En, ja, maar ik heb hem gekregen 10 maanden nadat 10 maanden na de diagnose, waarin men hem zei, je hebt nog 1 jaar te leven. Dat is op zijn langst Had toch- 1 jaar. dus in En principe ik nog kreeg hem in ja. de 10e maand. En in die 10e maand heb ik hem een week gehad. En ik heb hem sterker gemaakt. Ja. Hij is sterker geworden, een stuk sterker. In het begin van de week kon hij nog maar een half uur lopen. Eind van de week kon hij de hele dag lopen en je hebt hem zien klimmen. De man is sterk weer geworden. Ja. Dat niet die oplossing is voor zijn uitgezaaide kanker. Dat hebben we in gisteren de 10e gezien, want maand. uiteindelijk is het... Dat ja. is zoiets van, ja, ik moest het onmogelijke even waarmaken. Maar binnenkort komen resultaten vrij in het Radboud. En die laten wel degelijk zien, wat ik altijd zeg, te willen bewijzen, aan te tonen dat iedereen veel sneller, zelfs tot het niveau van het autonome zenuwstelsel, zichzelf Ja. kan beïnvloeden. Zegt u daarmee dat als je misschien een beginnende vorm van kanker hebt en je komt bij u en je gaat 10 dagen door de bergen lopen in alleen een korte broek, dat je dan te genezen bent? Ik zeg niks over de genezing. Nee. Ik zie zo grote verbeteringen bij mensen, want ik ben niet alleen met de Wilbur Okkels bezig. Ik ben al jaren met mensen met MS, met ALS, met reuma, en dus ook met kanker. En daar heb ik ook successen weer in gehaald. Ja. Maar het rechtvaardigt onderzoek. Ja. Maar de wetenschap is niet zo snel. Oncologen zijn niet zo snel. Ik toon aan dat mensen genezen, dat er iets gebeurt. En verder wil ik aantonen, via wetenschap, wat dat is. Zodat we niet hoeven te speculeren hierover. Er is werkelijk iets gaande, maar wat? Maar Oké. toch is het wel fascinerend wat u zegt. Want aan de ene kant komen er nu dus mensen die hopeloos... en die staan met de rug tegen de muur, want yes, ze hebben kanker. Ze komen bij u, ze krijgen hoop. Het is zo'n schimmig gebied. Beseft u dat die mensen u misschien als laatste redmiddel zien? Ja, Ik maar- krijg er soms een beetje Jomanda gevoel bij. Ja, Snapt u precies. dat? En dat wil ik dus vermijden. Want ik ben absoluut niet geen genezer uit de gene zijde. Dat ben ik absoluut niet. Ik zoek juist wetenschap op. Maar wetenschap is niet zo snel. Mensen horen van mij en die komen natuurlijk bij mij terecht. En ik zeg alleen maar, ik kan je wel sterker maken en heel snel. En daar heb ik een aantal Dat technieken sterker, voor. dat komt omdat je immuunsysteem beter... waardoor dat ik nu dus met mijn voet in de kou zit? Ja, bijvoorbeeld. Dat is een onderdeel van je eigen fysiologie.
die daarop gaat reageren. Normaal gesproken stellen wij ons niet bloot aan bijvoorbeeld koude, is waardoor die mechanismes ook niet meer gaan werken. Laten die mechanismes, als die gaan werken, nou in relatie staan tot het immuunsysteem. Dat is de manier waarop ik het immuunsysteem leer activeren. Maar u zegt net, Sint Radboud Medisch Centrum komt met, met nieuws. Ja. Heeft u nu bewezen dat het zo is? Dat als je dit doet en je doet de dingen die u doet, zwemmen in koud water, dat je dan gezonder wordt? Nou, ik heb het zelf, keer op keer bewezen. Met honderden, Maar ook met mensen die niet zo zijn als u? resultaten. En nu hebben we een studie voltooid met groepen mensen die helemaal geen verstand hadden van koude. En die resultaten die worden gepubliceerd in een wetenschappelijk vooraanstaand blad, een wereldblad. Dus dat betekent dat u niet gek bent? Dat het niet is dat u niet een freak van de natuur bent? Nee, ik denk dat er veel meer te bewijzen valt en dat dat heel goed is voor de mensheid. Ja. En wanneer wordt het bekend gemaakt? Kijk goed naar de televisie, want het serieuze televisie gaat hierover verslaan. En dat is over een dag of 30, 40. Okay. Wat betekent het voor u als over 10 jaar zal blijken dat door uw inzicht, door al uw dingen die u heeft gedaan, misschien die uren die u op kermisattracties heeft gezeten met ijsklontjes op je, dat daar toch mensen door gered wordt? Ja, nou dat is door erkenning krijg je de mogelijkheid om mensen iets te geven, de mensheid, want iedereen heeft een immuunsysteem, is waardoor we anders naar ziekte gaan kijken. Ja, maar wat zou het voor u betekenen? Ja, dat is mijn missie. Dan is die volbracht, dan krijg ik rust. Heeft u die nu niet? Een man op zijn missie, die kent geen rust, maar die kent actie. Maar is dan ook afgelopen met zoiets als een wereldrecord? Want laten we eerlijk zijn, dat doet u natuurlijk ook omdat die al ophoudt. Dus laten we lekker over ijs lopen. Ja. Hier gaat het toch om? Het gaat erom dat u mensen helpt. Ja, daarin wil ik gewoon aantonen dat iedereen het eigenlijk kan. Dat die 1 kilometer, dat kan iedereen, zelfs kinderen en oudere mensen. Het is niet leeftijdsgebonden of met prestatie, het is het lichaam dat kan. En dat in relatie tot het immuunsysteem zorgt ervoor dat we anders gaan kijken naar ziekte. Oké. Wat vindt u van mij? Uitstekend. Ondertussen heb je de hele tijd beheerst. Zitten praten. En geluisterd? Helemaal. Hoe vond u dat het ging? Ja, helemaal goed. Oké. Uitstekend. ik haal ze er nu uit. Is dat goed? Want ik Ja, moet hier een pedaal bedienen. Helemaal voor de goed, tekst. helemaal goed. Hartelijk dank. Ja. Mooi, dankjewel. Tips voor thuis, mensen die dit willen vanavond nog de voetjes in de ijskast? Koud, afdouchen. Die investering valt in het verre, in het niet bij het rendement. Oké. Goed. Succes, ook vrijdag en met de rest van die zoektocht. Dankjewel. Ja, de Olympische Spelen in Friesland. Misschien denk je nou, heb ik wat mist ergens? Nee, ik heb het over de Special Olympics die hier in juni houden worden. 4000 sporters maar een verstandelijke beheinding strijden op het Jervin en in Snits om de medailles. En om de Olympics te promoten binnen bekende Nederlanders keppelen on een G-sporter. En het coach Lutje Kobi, maar haar pupil. En dat is squirbalster Alice Noordbruis. Goed schot op. Onderin. Onderin. Dat ben de doodjes. Ja. Opletten, Lies op. Ja, goed zo. Kom door. Lies, mag je even spreken? Zo, je coach die is Lutje Kobi, die komt hiernaast. Ja. Kisto haar? Ja. Ja, weet je wie het is? Ja, zet hem eruit op, blond hier, dat goed is. Want het zal lang ongeveer. Doorlopen! Doorlopen, Edwin. Nee, doorlopen! Maar wat één puntje. Precies, wat let al. Ja, dat is een minpuntje. Ja, hè? Ja, Valt hij er nog een paar kaars, ja? zo lang. Ja? Oké. Ja! Goeie, topsporter. Goed zo. Nou, we gaan even een kortbal in direct, hè? Ja, Ik help je even. ja. Voor het beste resultaat. Kom maar hoor, ik mag weer even... Wat was jouw Luts? Want we hadden even een hoorn en we zeiden van, ik vreeg haar hoe Luts nou een goede coach wezen. Wat zou ze toen, ik Alice? Ja, iedereen kent het. Ja.
kan wel coachen, dus ik neem aan dat jij ook een coach kent. Nou, net iedereen kan coachen. Ho. Nee. Maar we hier wel een kritiekpunt, Alice. Ja, we zijn gewoon een beetje te laat. Ja, ik ben te laat en mijn excuus ervoor, maar ik moest naar NL Doet. Jou niks. Goed zo. Zo hoort dat. Ja, bijna. Zo. Ja. Dat heb ik zelf doen. Ja. Hoe gaat het, Luts? Shit me niet daar. Nee, vol. Ga je nou bestuur, hè? Dat maken we net, hè? Nee joh, ongetraind hè? In, ja? Nee, het is natuurlijk een verstapje. Sorry. Nee, dit niet. Hé, maar hoe gaat het? Gaat het goed? Ja hoor, maar dit ken ik niet. Ik ga die wel een paar keer scoren, jongen. En hoe is Luts als coach? Ja. Goed? Geweldig. Oké. Nu mag je niet schieten, Alice. Alleen spelen dat, hè? Dat telt niet. Nee, wie alleen speelt. Ja? Ja. Ja. Nee, echt niet. Dat was niet helemaal een doelpunt. Ik vind het Alice gebakken wordt van zo'n mooi doelpunt. Volgende week een keer. Hoe gaat het, coach? Heel goed. Ja? Heel goed. Ja? Heel goed. Is dit een beetje een talentvol team? Ja, nou, dit is een heel talent. Ja, Is er maar eens een kans op een gouden medaille aan? ja, dat hopen we wel. Ja. Ja. Ho, tegen die bril. Herman, ik gooi je niet dood, hoor. Dat is toch echt mooi. Dat, Ja, dat is dat is echt- het idee ik een beetje van dat ze, Ja. ze studeren echt met de maatschappij. Ja, en ze jaren bij de vereniging enorm bewijs. Ze kennen de selectie, we trainen ook altijd van de selectie uit. En als de selectiespelers een daar gewoon binnendruppelen, dan is het al. Dat is echt willen de maai. En ja, ik vind dat ze goed geïntegreerd zijn ze komen patiënt bij het eerste. Geen sport is voor mij heel belangrijk. Dat iedereen geniet van sport. En of je nou een verstandelijke beperking hebt of een fysieke beperking, sport is verbindend. En ja, ik denk dat daar soms nog wat te weinig bewustzijn bij is. Dus toen we vragen werden van nou, was dat mij promoten? Absoluut. Komt het goed, Alice? Goud op een Special Olympics. Zeker weten. En wie is een goede coach, Luts? Zeer zeker. Die mij nog eens een keer een training aan. Hey. Goed zo. Ja, prachtig. En morgen doe ik wat zwembad in met Barbara de Loor. Ja, de Breuningslaan in Wolvenkeer wie lang een plak dat je beter net komen koenen. Drugs, drank, oelest van studenten, vandalisme, kwad zijn. Net echt een noffelijk buurtje. De laatste jaren heeft de stritten een opmerkelijke transformatie maken. Worden helpen elkaar in de tuin en door op wat skippen voor elkaar. En de eerlijkse NL Doedai is voor de buurt alle jaren weer een bijzonder moment. En wij sturen nu verste gast Martin Knossensneur naar Wolvenkeer om de vernijde sfeer in de stritten te preeuwen. Light the fire. You place the flowers in the vase that you bought today. Staring at the fire for hours and hours while I... Ik ben steeds op zoek naar initiatieven waar bewoners zelf verantwoordelijkheid nemen voor hun eigen leefomgeving. Zelf plannen ontwikkelen. De participatiemaatschappij in ultima forma. Youth is het NL Doet en wij staan in de Breuningslaan in Wolvenkeer. Een strutte die hierin nog wel eens wat voor gedoe zorgen, wat problemen met bewoners. Maar ze hebben de handen in inslijn, de wenningcoöperatie het maaidien en de stichting Breuningslaan het ervoor zorgen dat het hier goed wenjen is en dat er een soort goede activiteiten ontstaan met bewoners samen. En dat gebeurt al even vanuit het huis hier achter mij. NL Doet, de dag waarop dat huis nog eens een keer extra opknapt wordt. En wij praten met de meesten achter de stichting om te zien waar ze zich met waande houden. Ja, leuk hè? U bent de buurvrouw Ja, ben ik. van het inloophuis. En u heeft de sleutel. Ik heb de sleutel. En wat doet u met die sleutel? Die sleutel die komen ze bij mij halen. En 2 keer in de week van les geven. En
woensdags, zal ik maar zeggen. Dan drinken we koffie hiernaast. En dan komt er iemand sleutel bij me halen. Die zelf geen sleutel heeft natuurlijk. En u weet precies wie er wel en niet bij thuis hoort natuurlijk. Ja. Want ik dat zie houdt de u wel een beetje in de gaten, hoop ik. Ik zie de mensen al aankomen. Ja. Dan heb ik de sleutel al klaar. Het stond niet zo goed bekend hier. En toen is op een gegeven moment vanuit het opbouwwerk en een woningbouwvereniging en de gemeente is de stichting Breuningslaan op poten gezet. En de bewoners ook, hè, begreep ik. En de bewoners. Vanaf het begin eigenlijk al, de bewoners ook meteen. Ja. Als belangrijke motor achter de... Ja. We zijn langs de deur geweest hier, inderdaad van wat mensen graag in de buurt zouden zien. En wat heb jij nodig om het wat gezelliger te hebben in de buurt? Ja. Van daaruit zijn er een aantal activiteiten ontstaan inderdaad. We hebben hier Gert. Ja, Gert, jij woont hier al 17 jaar, heb ik begrepen? Ja, klopt. Ik ben hier in 1997 ben ik hier gekomen als het ware. En ik voelde mijzelf direct al enorm op mijn plek hier. En ik vind het ook een erg leuke buurt inmiddels geworden. En samen gewoon mee te werken aan een leefbare buurt, zeg maar. Om het voor iedereen weer super gezellig te maken. Mirjam, Erwin, welkom. Hallo. Als jullie even lekker handen gaan wassen, dan gaan we lekker eten. Hebben we al gedaan thuis. Goed zo. Smaakt het? Ja, is het goed gelukt? Want een van de vrijwilligers die heeft soep gemaakt. In Afrika wij hebben altijd veel contacten. Ja. Met mensen, komen samen, praatjes, eten samen, gezellige dingen doen samen. Ja. Zo, dat wij hebben nu hier niet zoveel. Zo, in deze inloophuis hebben wij een plek voor dat te doen. We hebben hier laatst brand gehad in de tweede flat. En toen zijn we gewoon de zondag erop ben ik met de buurvrouw bij de beste meneer wezen kijken. Hebben we hem geholpen met zijn administratie. Het uitzoeken van de inboedelverzekering. Want meneer komt uit Afrika, dus die is niet helemaal bekend met... Ingewijd in onze ingewikkelde procedures. En toen kwam er ook een idee van laten we eens iets algemeens organiseren over beveiliging, brandpreventie. Maar ook inderdaad over beveiliging, over hoe sluit je je huis goed af en dat soort zaken. Ik heb nooit last gehad te zien dat hun discrimineren ons. Nee, dat we hebben niet. Jullie horen er gewoon bij? Ja, daarom zijn we hier van harte welkom. Doe iets samen. Wij voelen het. Ja, mensen zijn toch inderdaad heel erg individualistisch geworden. En ze durven ook niet meer iedereen aan te spreken. En dit maakt het weer wat laagdrempeliger. Dit maakt een straat weer wat laagdrempeliger van... Oké, jij woont bij mij in de straat, jij woont bij mij in de straat. Ik kan jou wel groeten, ik kan jou eens een keer vragen om een bakje suiker. Ja. Een ei, dat soort dingen. Omdat je elkaar weer kent. Ik zit zelf nog niet zo lang bij Stichting Breuningslaan, maar ik help dus mee met vergaderen en dat soort dingen. En ik merk ook wel dat het met mijzelf doet het meer op een manier van dat we wat meer samen zijn met elkaar. En dat mensen wat voor elkaar over hebben, dat vind ik erg belangrijk. Dus wat jou betreft mag in elke straat zo'n inloophuis zijn? Ja, absoluut. Ja, zeker. Ja, daar ben ik voorstander van. Als dat zou kunnen, ja. Graag zelfs. De Breuningslaan, een strutte werd het ooit wat lastiger weer, werd meestal wat moeilijker met elkaar omgaan, is nou een soort warm bad. Meestal rennen naar elkaar, praten met elkaar, drinken koffie met elkaar, eten met elkaar, onderhouden tuin met elkaar, lezen speeltuin met elkaar. En zo ken ik heel lang teruggaan met een lijst van zaken waarbij ze hier mooi en oor krachten verbinden en iedereen zich inzet voor zijn eigen week. Dat voorbeeld waarbij ze nadrukkelijk zeggen, het komt uit de meesken en net uit subsidies en net uit ingewikkelde constructies. Puur uit de meesken, wat kan stoot om in die buurt, in die week, in die strutten actief te wezen. Dat is een voorbeeld voor iedereen. En ik zou zeggen, kom een keer op bezoek in de Breuningslaan, sco voor koffie, maar wat lekkers erbij. En luister eens naar wat zij te vertellen hebben. En ga in je eigen buurt of strutten onder slag. Want dit is de moeite waard. Breuningslaan doet. Place the flowers in the vase that you bought
today. Ja, inspirerend. Ja, dit wie bient verjoerd morgen bivdrek weer. En dan zorgen we bij de makkers van de populaire film De Nieuwe Wildernis. Zij filmen nu in het Lauwers Magebied. Want dan en van nou een hele noffelijke jong verder.